Het verzorgingshuis moet de oplossing worden voor mensen die het met spoedzorg te maken in hoorn hebben. Op dit stuit wordt daar lang net altijd efficiënt gebruik van maken. Wat de huisartsen ons vertelden was, ja, als wij gaan waarnemen in een gebied waar we onbekend zijn en het is vrijdagavond, dan hebben we eigenlijk geen idee van waar zit dan zo'n verzorgingshuis en heeft die ook plek. En soms moesten ze wel 5 of 6 telefoontjes doen voordat ze dan die patiënt konden plaatsen. Frieske zorgaanbieders komen nu met een website. Daar kun je gauw op zien waar plak is voor ouderen die het haar een skofke net redden kunnen. Ja, wat is nou precies de bedoeling? Ja, dat iemand dan tijdelijk verblijft zoals hier. Dus met een mooie slaapkamer en een woonkamer. En niet zoals in een ziekenhuisbed, dus met wat meer aandacht voor de ouderen. Is het probleem nog niet te tackelen? Nee, want het kent meerdere facetten qua personeel in de ouderenzorg dat moeilijker te krijgen is. Mensen die sowieso toch langer thuis blijven. Maar het overzicht is er nu wel. En ik denk dat de huisartsen en ziekenhuizen wel gewoon veel korter tijd hoeven besteden aan het uiteindelijk plaatsen van die mensen. Van 9 april al is de website in de loft. Dokters, ziekenhuizen en ouderen kunnen dan voor een spoedbed zien op www.herstelzorg.frl.